It has been a joy to be with you for the whole week with my team from Fusion. Het is een vreugde voor me geweest om hier de hele week te zijn samen met mijn team van Fusion. As a movement at home, we work really closely with the New Wine. Ook in het Verenigd Koninkrijk werken we heel nauw samen met New Wine. Basically because we share the same heart and vision for the local church. Omdat we dat hart voor de lokale kerk delen. As Fusion, we only exist to equip the local church to reach young adults and university students. Want als Fusion, als organisatie, bestaan we alleen maar om die lokale kerk toe te rusten, zodat zij met universitaire studenten kunnen werken. And so we don't really want to build Fusion, but we do want to see the local church making disciples of young people. Dus we willen niet dat onze eigen organisatie gaat groeien, maar we willen dat de lokale kerk versterkt wordt en dat die de jongeren kan ondersteunen. And that's why we said yes to spending the whole week with you here. En dat is ook waarom we ja hebben gezegd op die vraag van willen jullie hier de hele week komen? Because we really believe in all your expressions of local church being able to make disciples of the next generation. Want we geloven ook in dat idee dat de lokale kerk de volgende generatie kan toerusten in discipels zijn. We fly home very early tomorrow, so I wanted to mention this today. En morgenochtend vroeg vliegen we alweer terug, dus daarom wil ik graag vandaag melden. Because if you are thinking you would like your local church to be equipped with university students, we'd like to meet you today. Dat we dit doen, want als jij nou als lokale kerk juist visie hebt voor universitaire studenten. After this session, my team are going to be on the Fusion stand next to the New Wine kind of tills and area, and they're there most of the day. Dan vinden we het fijn om je te ontmoeten. En volgens mij is dat al in het dorpshuis, dorpsplein, waar ook de stand van New Wine staat. En daar kun je naar ze toe om met ze hierover te praten. Some of you are parents who have teenagers about to go to university. En misschien zitten hier ook wel ouders die kinderen hebben die op het punt staan om naar de universiteit te gaan. We actually have created resources to train and prepare young people for university in their faith. En we hebben hulpmiddelen ontwikkeld waarmee we juist universitaire studenten kunnen helpen om zich te ontwikkelen in hun geloof. So please also ask us about that. Dus vraag ons daar ook alsjeblieft naar. And the thing that's been going, you might have seen people playing with these funny cards all week. En misschien heb je een aantal gasten al met dit soort kaarten zien spelen. Because we've been talking about these and I've seen families basically buy them and use them. En want hier hebben we het al over gehad bij de andere tenten. En hebben gezien dat gezinnen ze gekocht hebben. So I wanted to let you know about them because we don't want to fly them back home in hand luggage. En ik wil heel graag dat jullie er ook over weten, want ik ga die kaarten echt niet allemaal mee terugvliegen. It's too hot to carry a suitcase of Dat resources. is sowieso te zwaar om überhaupt een koffer mee te nemen. The orange ones are for deeper discipleship questions. De oranje kaarten die zijn voor diepere discipelschapsvragen. They work like a normal pack of cards. En het werkt gewoon als een spel kaarten. Except every suit has a focus. Behalve dat hoe noem je dat eigenlijk? Harten klaar voor Engels, een bepaalde focus heeft. Yeah, so the hearts Elke are kleur. relationships. Dus de harten die gaan over relaties. And on every card is a deep and good question to explore how you're doing with Jesus on that thing. En op elke kaart staat een vraag, dus een hele diepe vraag, van hoe gaat het met jou en Jezus op dit terrein? So if you have accountable relationships or you're mentoring somebody or you just have Christian friends, I recommend these. Dus als je iemand hebt met wie je buddies bent of je mentort iemand of sowieso, dan kun je dit setje vragen kopen. And then the black deck of cards is more mission focused. En de zwarte set kaarten die is meer gericht op de missie. It's like conversation starters with anyone who doesn't believe in Jesus, but you want a better conversation with. Het zijn manieren, daar staan vragen op waarmee je een gesprek kunt openen, met wie dan ook. It's basically helping people get past small talk and talk a bit more real. En het gaat erom dat je dan voorbij die koetjes en kalfjes komt en over de echte dingen van het leven kunt praten. So you could get this out in a cafe or in school or in the office and it just starts a better conversation. Dus je kunt het meenemen naar het café, naar school, naar je werk en dan krijg je een goed gesprek. So I just wanted to let you know because it's only this afternoon, like the rest of today, that you can get them and then we're gone. Alleen vandaag nog kun je ze kopen en zorg dat ze niet mee naar huis hoeft te nemen. Now, today we're going to be looking at a very classic passage. Vandaag gaan we naar een heel bekend verhaal. And you will have heard of the Great Commission. En jullie zullen vast wel van de Grote Opdracht gehoord hebben. And so I'm going to get Jacqueline to read it to you. En ik ga dat lezen. And it's only short and then we'll journey with it a bit together. Het is een kort stuk uit Mattheüs 28 en daarna zullen we dat verder gaan uitpakken. Mattheüs 28 vanaf vers 16. 16, right? Ja. De 11 leerlingen gingen naar Galilea, naar de berg waar Jezus hen had onderricht. En toen ze hem zagen, bewezen ze hem eer. Al twijfelden enkele nog.
Jezus kwam op hen toe en zei: mij is alle macht gegeven in de hemel en op de aarde. Ga dus op weg en maak alle volken tot mijn leerlingen. Door hen te dopen in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. En hen te leren dat ze zich moeten houden aan alles wat ik jullie opgedragen heb. En hou dit voor ogen. Ik ben met jullie alle dagen tot aan de voltooiing van deze wereld. I do love how you say Holy Spirit. Ik hou van hoe jullie woord voor Heilige Geest Heilige is. Geest. Heilige Geest. Ja, Holy Spirit. Heilige Geest. It sounds like you're coughing. Heilige Het Geest. is net alsof je aan het kuchen Heilige bent. Geest. Anyway, sorry. So when I was first working for Fusion, I just turned 23. Toen ik nog maar net voor Fusion ging werken, was ik net 23 geworden. And I was the first ever full-time student mission developer. En ik was echt de eerste fulltime zendingswerker voor studenten. And I was in all of the black and white thinking of an early 20s person. En ik kon zo heerlijk zwart-wit denken als een gast van begin 20 dat doet. And so I decided I'm going to go around the country telling everyone to therefore go and make disciples. Dus ik dacht van nou, weet je wat, ik ga dat hele land doorreizen en dan zeg ik overal, therefore go make disciples. Dus ga dus heen en maak discipelen. Because that is what Jesus did. Want dat is wat Jezus deed. And so I went around to university campuses saying, therefore go to your rugby teams. En ik ging dus naar zo'n campus van de universiteit en zei ik, nou, ga dus heen naar jullie rugbyteam. Therefore go into your lecture halls. Ga dus heen in je lezingen, in de hal waar lezingen gehouden worden. Therefore go to your housemates. En ga dus heen naar je huisgenoten. And share Jesus. En deel Jezus. And I had a hashtag that went with this. En ik had een heel handige hashtag daarvoor. So I was going hashtag therefore go. En dat was hashtag therefore go. Ga dus heen. Yeah, exactly. So hashtag therefore go. Hashtag therefore go. Having a great time. Overal die hashtag erbij. Ga dus heen, therefore go. And then a friend messaged me and said, I'm a bit confused. En toen kreeg ik een appje van een vriend en die zei, nou, ik snap het niet zo goed meer. It took me a minute when I read your hashtag Ik las jouw hashtag, because I thought it said that you were there for ego. want ik dacht dat er stond van, ga dus daar voor mezelf. En de Nederlandse versie zou kunnen zijn, niet ga dus heen, maar als je heel dyslectisch bent, ga douchen. That works so well. Me and Jacqueline were talking about how was that going to translate. It doesn't. But it doesn't. But she's a doctor in linguistics, so she can do anything, this one. She's amazing. Okay. Dankjewel. It is a bit embarrassing when people think you might be talking about stuff just to boost your own ego, though. Het is een beetje jammer hè, als je dan dit doet en dan voor anderen aan het werken en ze denken dat je het alleen maar voor jezelf doet. And at 23, I probably thought I knew how to make disciples. En toen ik 23 was, dacht ik te weten hoe je discipelen moest maken. And now at the age of 30, I approach this passage very differently. En nu ik 30 ben geworden, heb ik een iets andere benadering van dit gedeelte. And I'm sure by the time I'm 50, I'll have a different thing on it again. En als ik 50 ben, dan kijk ik er waarschijnlijk nog weer anders tegenaan. But like I mentioned yesterday, sometimes it can feel hard if the person at the front is the most enthusiastic about their message. En soms kan het heel moeilijk zijn als diegene die op het podium staat altijd enthousiast is over zijn boodschap. And they're shouting with many hand gestures, therefore go, therefore go. En ze gebruiken al die handbewegingen en zeggen, ga nou toch. And you're going, therefore no, I don't want to, don't Dus ik say zeg, nou, that. dat gaat dus niet. Dag. No, this sounds terrible. Dit klinkt verschrikkelijk. I'm not that enthusiastic. Zo enthousiast ben ik niet. I've not got that much energy. Zoveel energie heb ik niet eens. Stop making it sound like Jesus is shouting at me. En hou nou even op en doe niet alsof Jezus tegen me loopt te schreeuwen. But I really got some revelation on this passage afresh this year. Maar ik heb dit jaar toch een nieuwe openbaring gehad. You're enthusiastic anyway. Oh yeah, it's true. I need to stop it. Stop it. I'm overtired and showing off. So it's a problem. Ze doet toch wat ze niet wou doen. Maar ze heeft een nieuwe blik op die tekst gekregen. Why is the Great Commission actually great? Waarom is die grote opdracht zo groot? Why is this good news and not exhausting? En waarom is het goed nieuws en niet iets wat je uitput? So we're going to look at it again. We gaan er dus opnieuw naar kijken. And notice there's actually a kindness and a gentleness to this invitation. En dan wil ik graag dat je ziet dat er iets vriendelijks in zit in die tekst. It's actually less of a rah, rah, therefore go, than it maybe
can sound. Het is niet zo van schreeuwerig van, jee, ga dat nou eens doen, maar het klinkt wat anders, heeft een andere toon. So firstly, verse 16 starts with a clue again, like we had yesterday. En vers 16 geeft eigenlijk de clue al weg. Then the 11 disciples went to Galilee. Oh, in de andere vertaling staat zo'n linkwoord weer van toen gingen de 11 leerlingen. So we know now, if it says then, swim back. What's just happened? En weet je nog, als je zo'n woord als toen tegenkomt, ga dan terug naar de tekst ervoor om te zien wat er gebeurd is. And a few small things have happened in Matthew 28 which are quite important. En in Mattheüs 28 zijn een aantal kleine dingen gebeurd die toch wel heel betekenisvol zijn. There's a few events that make the then make sense. En er zijn een paar gebeurtenissen waardoor die toen erop slaat. For example, at the start of Matthew 28, Jesus rises from the dead. Oh ja, by the way, het begint gewoon met dat Jezus opstond uit de dood. That's like quite a big deal. Dat is nogal een dingetje. Some angels appear to the women disciples and say, he's gone, he's risen, go and tell the boys. Er zijn engelen en die verschijnen aan de vrouwen en die zegt, nou, hij is er niet meer, ga het vertellen aan de jongens. And it's the angels that said, he's going to meet you in Galilee just like he said he would. En de engelen zeggen ook, hij zal jullie ontmoeten in Galilea zoals hij dat ook gezegd heeft. Which makes sense when our story then takes place in Galilee. En dan snap je dus ook waarom ons verhaal begint in Galilea. Then we get this funny aside in Matthew 28, like a little bit of a side story En dan going zie je on. een soort bijverhaal in Mattheüs 28. Basically, we find out that the Roman guards are panicking. We ontdekken namelijk dat die Romeinse wachten in paniek raken. Because whilst it's brilliant news to the disciples that Jesus is risen from the dead, Want natuurlijk is het geweldig nieuws voor de discipelen dat Jezus op is gestaan uit de dood. the guys whose job it is to make sure that doesn't happen, it's not gone well for them. Maar die gasten die moesten zorgen dat dat niet gebeurde, ja, daar loopt het natuurlijk niet zo goed vooraf. You know, the boys wake up from their sort of stunned existence and know, the body's gone. Ze zijn zo'n beetje wakker geworden en denken van, oeps, het lichaam is weg. That is literally our one job, was for En that dat was to not happen. onze ene taak, dat dat niet zou gebeuren. That's a nightmare. Een nachtmerrie, nietwaar? Right, we're going to have to make up something. Dus nu moeten we iets bedenken. We're going to pretend that the disciples have stolen the body, We gaan gewoon net doen alsof die discipelen het lichaam gestolen hebben. because otherwise we're in serious trouble. Want anders zijn wij echt diep in de problemen. So that's worth knowing, that there's now a rumor spreading about the followers of Jesus. Dus er wordt nu een gerucht verspreid over de leerlingen van Jezus. Okay, the Romans are now on the lookout for followers of Jesus, En de Romeinen zijn dus op zoek naar die volgelingen van Jezus. because it is bad news for the empire if the kingdom of God is real. Want het is natuurlijk slecht nieuws voor het Romeinse Rijk als dat koninkrijk van God werkelijkheid wordt. And in this climate, the disciples then go to Galilee. En in deze omstandigheden gaan die 11 leerlingen daarna naar Galilea. They've heard he's risen and they've heard that Jesus is staying good to his word. En ze hebben gehoord dat hij is opgestaan en dat Jezus trouw is aan zijn woord. Jesus already told them he'd meet them and then he does what he says he's going to do. Jezus heeft ze al verteld dat hij ze zal ontmoeten en dan doet hij ook wat hij beloofd heeft. Notice, you don't get told to do anything by Jesus En heel vaak is het dus zo dat je niet door Jezus zelf verteld wordt wat je moet doen, before you've met with Jesus. voordat je hem echt ontmoet hebt. His first priority is to meet with us, not to just send us to do something for him. Dus zijn eerste prioriteit is dat hij ons wil ontmoeten. En niet dat je eerst iets voor hem moet gaan doen. I think verse 17 is one of the most crucial parts to the Great Commission. En ik denk dat vers 17 cruciaal is in de context van de grote opdracht. Because they've gone to meet Jesus where he said, En ze gaan Jezus ontmoeten op de plek waar die hij gezegd had. and when they saw him, En toen ze hem zagen, they worshipped him, bewezen ze hem eer. but some doubted. Al twijfelden enkele nog. Doubt is an incredibly important part of the Great Commission story. Twijfel is een belangrijk deel van dat verhaal van die grote opdracht. It's so easy to skip what's happening with the followers and cut straight to Jesus' commission. Het is zo makkelijk om wat er nou met die leerlingen zelf gebeurt over te slaan en meteen naar die grote opdracht te gaan. Go and make disciples full of faith. Hooray! Ga en maak de discipelen en wees vol van geloof. Hoera! But the truth is, a lot of the disciples were wondering what was really going on. Maar de waarheid is dat veel van die discipelen nog zich afvroegen, wat gebeurt hier eigenlijk? They'd heard a lot of rumors of the power of God at work. Ze hadden veel geruchten gehoord over dat Gods kracht aan het werk was. They'd seen a lot of people's reactions. They'd seen the women's reactions. Ze hadden heel veel reacties van mensen gezien, ook van de vrouwen. People have met angels. The Romans are after us. En mensen hebben engelen ontmoet en de Romeinen zitten achter ons aan. And then
they see Jesus. En dan zien ze Jezus. But I wonder how far away he was. Maar ik vraag me af hoe ver weg die dan stond. You know, I wonder whether he was at a bit of a distance and they kind of glimpsed. Stond hij misschien een beetje op een afstand en zagen ze hem wat vager? They kind of glimpsed the resurrected Christ kind of coming towards them. Dat ze de verrezen Heer zagen die langzaam op hen afliep. How was he moving? Hoe bewoog hij dan? Was he just walking? Liep hij gewoon? Did he borrow a donkey again? Had hij weer een ezel geleend? Did he sort of float from the side? Of was hij een beetje aan het... Either way, I do wonder what they saw. Dus ik vraag me af wat ze dus zagen. Because when they saw Jesus, Want they toen ze hem zagen, worshipped. gingen ze hem, bewezen ze hem eer. So there must have been something noticeable about him to realize they could worship him. Dus er moet iets opmerkelijks zijn geweest waardoor ze hem gingen aanbidden. But I think he might have been quite far off at first. Maar ik denk dat hij misschien in het begin wat verder van ze weg stond. Because they're having a lovely time worshipping. Want ze hebben een geweldige tijd om hem eer te bewijzen. You know, singing out, Jesus is amazing. En ze zingen, Jezus is geweldig. He's risen from the dead. Hij is opgestaan uit de dood. What a legend. Wat een legende. We love him. We houden van hem. He's so shiny and resurrected. En hij is zo stralend nu hij opgestaan is. And then actually some of them are going, is that actually him though? En dan ondertussen zitten ze van, is het hem eigenlijk wel? He's quite a long way off, isn't he? Hij zit nog wat ver weg. I thought he'd be shinier than that. Ik dacht dat hij nog We stralender zou zijn. love Jesus. We houden van Jezus. Is it actually Jesus? Is het Jezus eigenlijk wel? This feels amazing. Het is geweldig. Is it just what I ate for breakfast? Komt het nou door wat ik gegeten bij het ontbijt? We all experience those moments, you know. Heb je niet allemaal van dat soort momenten? When everyone around us seems incredibly in worship. Dat iedereen om ons heen diep in aanbidding lijkt te zijn. Very holy. Heel heilig. Deeply engaged. En super betrokken. Utterly experiencing the presence of God. En volkomen in die ervaring van God. And in the end, we've closed our eyes simply so that we don't have to watch them anymore. En op een gegeven moment hebben wij onze ogen maar dicht gedaan, omdat we dat dan niet meer hoeven aan te zien. Because we're thinking, I'm not sure if God's here. En wij denken misschien wel, ik weet eigenlijk niet zeker of God er wel is. I Hier. don't always understand miracles. Ik snap wonderen niet altijd. Some people worship very differently to me. Anderen die sommigen aanbidden heel anders dan ik dat doe. I think it is a big relief that the first disciples of Jesus weren't sure. Het is een grote opluchting dat die eerste discipelen dat ook niet allemaal zo zeker wisten. These are the guys that have actually been discipled by actual Jesus. Dit zijn nota bene de volgelingen die door Jezus gediscipeld zijn. They've spent the most time with him. Zij hebben de meeste tijd met hem doorgebracht. They've literally had the best mentor ever. Zij hebben de beste mentor ooit gehad. And even they're going, is it really Jesus? En zij zelfs denken nog van, is het Jezus echt? Can I really trust this? Kan ik dit wel vertrouwen? Is dit te vertrouwen? Sometimes I'm just not sure. Soms weet ik het niet zeker. That's really important because it means nobody is disqualified from the Great Commission. En dat is belangrijk, omdat het betekent dat niemand gediskwalificeerd wordt voor die grote opdracht. Iedereen mag dat doen. I think it's really important that Matthew talks about the doubt of the followers. En ik denk dat het dus belangrijk is dat Matthäus het heeft over die twijfel van de volgelingen. Because it's in that context that Jesus speaks to them. Want in die context gaat Jezus tot ze praten. And Spreken. it's really important in the way that we do discipleship that we're honest too. En als wij dus leerlingen maken, is het belangrijk dat we ook eerlijk daarover zijn. Particularly with younger generations, actually easy answers won't cut it. Zeker als we met jongere generaties werken. Makkelijke antwoorden die werken niet. We have to be able to say, I don't know. We moeten kunnen zeggen, ik weet het niet. Or, I'm so sorry that happened. I don't understand why either. Of je zegt dan, ja, het spijt me echt dat dat gebeurd is en ik snap ook niet waarom. Or, I don't know why they were healed and they weren't. I don't know. Of ik weet niet waarom zij genezen zijn en zij niet. And sometimes it's actually the most powerful thing you can do for somebody's faith. En soms is dat het krachtigste wat je kunt doen om iemands geloof te bouwen. To say, yeah, faith takes faith. En dat je dan simpelweg erkent, geloven vraagt geloof. I don't know everything about God and I don't always know whether it's him. Ik weet niet alles over God en ik weet ook niet altijd of het van hem is. And so in this mixture of worship and doubt, Maar in die mengeling van aanbidding en twijfel, Matthew says, then Jesus came to them. daar schrijft Matthäus, toen kwam Jezus naar hen toe.
And I think this is also something I've missed before. En dit is ook iets wat ik eerder over het hoofd heb gezien. We get the word then again, Opnieuw zie je dat woord toen. which means after the mixture of worship and doubt, in that context, Jesus comes close. Dus in die context van de mix van aanbidding en twijfel, daar komt Jezus. And this is what also makes me think he started further off. En dat is precies ook waarom ik nog steeds denk dat hij wat verder weg stond in eerste instantie. Quite genuinely, they could not be sure if that was Jesus because he was at a distance. Misschien konden ze echt wel niet goed weten of hij het was, omdat hij op een afstandje stond. But I love this idea that in our worship, God is drawn closer to us. Maar ik vind dat een geweldig idee dat als wij aanbidden, dat God naar ons toegetrokken wordt. Like he just loves it when we give back the love that he's already freely given us. Dat die ervan houdt dat we hem de liefde teruggeven die hij ons al gegeven heeft. But I also love that in our doubt, Jesus comes close. Maar ik hou er ook van dat Jezus dichterbij komt in onze twijfel. I think he also draws near to those that are going, where are you, God? Hij komt ook dichterbij diegenen die denken, waar bent u, God? And this changes the whole way we picture the Great Commission. En dit verandert het beeld dat we hebben van die grote opdracht. Because suddenly Jesus isn't on top of a mountain and we're all below him. En dan is het dus niet zo dat Jezus zomaar boven op die berg staat en wij helemaal onderaan zitten. And in worship and doubt, he stands on a rock and declares, therefore go. En dat hij dan ineens heel zelfverzekerd zegt, ga dus heen. Actually, I wonder whether it looked a bit more like this. Ik vraag me af of het misschien er zo heeft uitgezien. Jesus is like way back by the base. Jezus is heel ver weg bij de bas. And they're worshipping and doubting. Is that him? He's quite a long way En off. ze zijn hem aan het aanbidden. And then he walks all the way down to them En until dan he loopt can hij meet them face to face. helemaal naar ze toe, zodat hij ze van aangezicht tot aangezicht kan zien. And then the words coming out his mouth are not a big declaration or shouting on a mountaintop. En er zit dus niet een grote verkondiging, proclamatie, of dat hij dus toeschreeuwt. They are close, they are kind, and they are from a friend. Het zijn woorden van dichtbij, die vriendelijk zijn en van een vriend komen. And he says, all authority in heaven and on earth has been given to me. En hij zegt, alle macht in hemel en aarde is aan mij gegeven. Which now doesn't sound like some kind of dictator shouting, I am powerful. En dat klinkt dus totaal anders dan een dictator die zegt, ik ben de machtige. It's almost like he's saying, guys, I've got this. I hold everything. Het is meer alsof hij zegt, jongens, ik heb het onder controle. Ik hou alles vast. And that's beautiful because if he's got everything, En dat is prachtig, want als hij het vasthoudt, then if you're standing there going, I'm doubting the whole thing, en jij bent degene die twijfelt, what a relief because it's not on you. wat een opluchting, want het hangt niet van jou af. Suddenly he calms all of his disciples' fears by saying, I've got this. Dus hij sust al die angsten van zijn discipelen door te zeggen, ik heb het onder controle. And from that context he says, En van daaruit zegt hij, therefore, like because I hold everything, omdat ik alles vasthoud because I have all the authority, en ik heb alle macht, because it's about my strength, not your en strength, het gaat om mijn kracht en niet die van jou, therefore you can go. daarom kun je dus erop uittrekken, heen gaan. You can make disciples. En je kunt leerlingen maken. What a relief. Wat een opluchting. We don't have to shout that we're here for ego. We hoeven niet te schreeuwen dat we hier voor onszelf zijn. We don't have to sort of drum up this energy and En we hoeven ons niet zelf op te peppen. run out the tent and take over the world. Ga de tent uit en neem de wereld in bezit. He comes really close to you and says, I've got it. Hij komt heel dichtbij en zegt, ja, ik heb het. But because I've got it, you can come with En me. omdat ik het in de hand heb, kun jij dingen door mij gaan doen. Do you want to go and teach people the way of Jesus? Wil je mensen die weg van Jezus onderwijzen? Do you want to make disciples of all nations? Wil je alle volken tot discipelen maken? And we know that to be a disciple of Jesus is to be a learner of Jesus. En we weten dat het een discipel van Jezus zijn betekent dat je van hem leert. To be a student, an apprentice to the way of Jesus. Dat je een student bent, een soort stagiair van Jezus. To become more like Jesus as we share Jesus. En dat we meer zoals Jezus worden, terwijl we uitdelen wie hij is.